SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. And that one taki you ready. Baka, you tuned into SCCN. Your sexy, cool and crazy network with this na a decaloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Bachelor in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. In je eigen programma. Nou, wat dek. Eruit. Ageert ligt de spin eruit. En Malti Sarju gaat mee met de spinjas ook eruit. Lisa, tekening en Volvo. Nadat het lange tijd daar niet boterde. U ziet bopota boter. De boterham nog bij mitang aan de streefie. Naar de toestal. Zij draait omgekeerd. Magneten plus. Orno Moximor jong. Daar bij RGD. Omdat mevrouw Malti Sarju niet erin slaagde om een nieuwe CAO, dat een collectieve arbeidsovereenkomst heeft kunnen sluiten met wie? Met die RGD-artsen, want de man bij de gekoefkaficeerd opnieuw. En dan begin bedrijf dat, we gaan stoppen hoor. Zo. Is dat taki, if dat er stop dan. Dat er je barrière. Mo bari, dat er, de bari nog met guauso. Sang, Lisa, tekening en Volvo. Dus no de Malti Sarju ontheven pe naar RGD dat pe. Tapadek. En alla sepe je lukugo aan John de. Tuurlijk, want if jamin knoppen aan een stong, ja vooral stong, dat de mau de fire bedoel zo. En V. Grasalco introduceert een stong. Ja man, de mat op een boentrang aan stong. En af denk je op pingen, at een plastic verpak, Lisa, tekening en Volvo. En V. Grasalco introduceert steenslag in een zak 25 kilo. En Arkino, een zak voor 25 kilo gebruiken om je paisan doeving. 25 SRD, dus ik kan zeggen 1 SRD per kilo plus een statiegeld van 50 cent. Op een zak Zulu efficiëren opnieuw. Lisa, tekening en gebruiken zeepsa. Nadat NV Grasalco begin start zijn astrana stong. Guaberbe, dat is een echte strana tranga stong. Dat de man gebruiken, dat luister nou. We kunnen die steenslag voor veel meer gebruiken. If you want, zet die also kom mooi wana. Isabi toch haring kom mooi spang. You operate, you want pot biggie want chiwang. Dan kan je verschillende zakken kopen. Dus een lighter vloedpot als steenslag. In Asaka Zulu, you heb bijna het star gelijk. Decologisch bekeken. En een dringende oproep aan de mensen. Mensen, erger je niet nog een niri, omdat no de nierdialysecentrum Suriname no luku oma jep you arkisi luister hoor en gebereken wat er nu gebeurt. Lees haar tekening. Zo. Naar zeggen van de voorzitter van de patiëntenraad van het NNC, het Nationaal Nierdialysecentrum, dan im gebereken taki a centrum ab nog net genoeg medicamenten en producten voor garandeerde behandelingen tussen 7 en 11 uur die manting. Dus if bakarati you dialyseerlijk van de man takt hier, dan zit je mogelijk met problemen. Wie zegt dat? Dat zegt Ruben. Welke Ruben? Ruben Roosendaal. Die voorzitter is van de patiëntenraad. Taki no na Briadores. Ik kom door in het tordisi. Zo, Roosendaal. Bij hoop. De man takt aan hoop. Hoop is uitgestelde teleurstelling. Dat de mij takt hier. Dat is hoop. Wij moet 3 dingen hebben. Hoop, geloof en liefde. Maar meneer Ruben heeft alvast hoop. Hoop ja. Dat asan okombong. Give de patiënten voor voorkomt taki. If dem dan door het dat voor dialyseer. Dan de man om aan dialyseer. En im gebreken toch. Dialyseer. En dat je leren wan diawasani. Nee. Dat na des masang siki inego bayen toch. In een wanneer graag toe. Maar je vako ja bief deel nangin. Dus dat im gebreken saipsa. Dus soms maar des king. De smeeroliefilter. Dat na die niri. Je niri like was smeeroliefilter. Zuiver. En regelmatig de verversen toch zo. Maar des maar des niri. Neurokotum si boemora. De abib geen probleem. Dus dat am go spoel. Go surface zuiver. Dat na san zo. En een joke door we tak ja. Dus dat im gebreken. If a omstandigheid kon. Tak des man no man dialyseer. Dan een probleem in een kondre. Maar tanga no. AZP ziekenhuis. Sa ik kies sing de Monica rechtstreeks voor de verzekeringsmaatschappijen
nonen om een tactier even naar achterstallige betalingen aan de leverancier van die producten om met tak even waka. Smasa moest dialyseren, mogelijk kan die een probleem en dadelijk wel of do begin transpireren. Zei de Orno Monica zelfs komen te wanen, kom je de leverancier. Lisa, tekening en Volvo. Dus no de. Meneer Ruben Rosenthal, ik hoop ja, maar ik hoop dat de leveranciers ze moest ontvangen. Ja, den te goede aan Monica zei de man paisan doe kom je ding. Komen te wanen met een voorschot, waardoor asans no conformoro, tak na scary die tijd, tek de in deze keiharde tijd. Decologisch bekeken. En dan mine godringi merki moro bakrude na kou sang soort bakruda kou nee no een bakruda no een kou bere. If you no drink merki moro de akong omdat een vereniging van melkproducenten de gekoef kaffiseert en de meneer Bluff sumatak dati meneer Edmund Bluffpand zijn de gekoef kaffiseert over een gang van zaken dat binnen een melkproductie in Sernanja want jong gebreken we hebben meer dan 100 leden die actief zijn in die melkproductie. Niet dat zij die melk produceren. Nee, zij zijn veehouders. Wat bedoel veehouders? Nee, aan het taktego strip teneti. Dat je pot die aan het tapa vee. Nee, je hebt mannen die zo slapen met je hand op die vee. Nee. We hebben over veehouders. De man zei kwekkie kou, boe, zuiver. En de man saka malasi giren, saka grasi giren. En de man kan merken voor a kwaliteit de boendes. En dat suma e bayang en veemelkcentrale. Zo je Lisa tekening. Maar sinds 2008 dan een opkoopprijs naar 2 SRD 45 cent en in gebreken nodig in 2016, 8 jaar verder. Wel een verhoging komen te wanen. En de man tak de mij dit in een trailer fos akino start. Je gebreken sa de mij taktier. Zo, dat zegt meneer Edmund Bluffpan en brief me aan meneer Bluff. Want de met taktier batak den veeboeren. Bij de gekoef kaffiseert wat herpes denk ba bijna de man bij wan kon saka merkie. Dus wees je naar bij wan drink merkie moro. Ik was chef bakruda koubero. En de kon dumpen aan melk opnieuw. Ja, de ben doorlies ik toen ze gekoef kaffiseerd waren. Dus dat doorgesprekken en een briefwisseling met LVV dat de man beka zoekhoef rekating. Kalm de gemoeder, rustig, niet iedereen tegelijk, niet boos worden, geen ruzie maken tijdens het vechten. Maar de meneer Bluff, die de gekoef kaffiseert, als er geen oplossing komt, wordt er melk gedumpt. Tapadek. En den bombigi sanima zei luku dem chimeid funegi. Van elkaar denk pedofiel. Wel in Bombay. En temtak in Bombay you. Sa e volg aan decologie. Saptak me bedoel. In het district Saramaka. Dat een 59-jarige man meke schuldig aan touchscreen mode in de tiny tuning version. Dat een taki een man betast van 9-jarig meisje onzedelijk Lisa tekening. De 59-jarige man is de oom, jongens, oom, schaamteloos tegenwoordig, jongens. Maar eigen netje, een man betast, ze wonen in één buurt en dat slachtoffer was thuis bij de verdachte. Dat volgens mij een man bewan door te in a inbox voetcheck lukken if a inbox bespang of alegi if hij rokok bij je gebreken samen taktier. Het meisje van 9 jaar was niet alleen thuis bij de verdachte, was ook met haar broertje en is aan vast aan de tok broer en zus. Altijd broer olukutak zeep zanga zus zo. Dus die amachina Eastern tak aman potentap touch mode is ook door in a inbox hoe versend one new mail go in a depem de tak zo. Na broertje komen te aan voor China is het tak wat gebeurt er precies? Wel, dame af 59 jaar kon stop dan ga ben de bezig, maar het kwaad was geschied en dat is Machina Eastern. Volgens hem verkeerde hij onder invloed van alcohol en hij wist niet wat hem overkomen was dat hij overging tot die daad. Zo dus zo boeng na a soppie toch? Hij wist er niets van. Zo. Dom accent soort sopa drink precies. Decologisch bekeken. En even solliciteer voor de handlanger. Sa im ab minimaal. Minimaal, kom op. U roko in de bouwsector. Wat moet je? De minimaal handlanger. Tu anu toch, ja of zo. Tuurlijk. Vijf wat langer wat anu if je napt, if je op one move. If de handlanger, je moet 2 handen hebben. Luister. No, zo. Wel, een man zonder arm kreeg zijn rijbewijs niet terug. Dus wie is solliciteer voor de handlanger? Dat is Stefano Mangtrong. Een man die vorig jaar op 12 september zijn arm kwijtraakte door een verkeersongeval de Bronsweg dappen. Amati ne kies en kaget bakker. Hij is nu klerenkast zonder een arm. Lisa teken.
tekening. De officier van justitie, Gloria Sterling, zegt dat de man een gevaar vormt voor de verkeersveiligheid. Isabi wana ikolas wa anu bador jure gedrag. Da fayon konu nanga wa anu in a verkeer. Lisa tekening en Volvo. Zijn arm is vanaf de schouder geamputeerd. Dus dan isabi ama anu touchi, ama na anti. Isabi toch wa anu no de Lisa tekening. Dus dat lijkt van omstandigheid de. Dan kan hij wel een aangepast rijbewijs krijgen voor aangepast vervoer. Maar onder de omstandigheden die zie dan aan om kooi naar verkeer. Wat if je snel zo, in gevaarlijk tom zien. Nou, dan wat anu, dat is op sa. Decologisch bekeken. En dan Suriname gefeliciteerd. Omdat in AK Stadion André Kamper vriendelijk van het tak Tirkba. Dan in een kader voor a Caribbean Cup. Dat Sarananko Whip Guadeloupe 3-2. Isabi sa hoe denk dat de Sarananko je play no aan op Chinso. Na bal de ma play aan de ano gewoon. Na nak de nakaroko pop. Teka 1 keer. Goal zo. I love you. Gefeliciteerd. Want dan win denk 3-2. Decologisch bekeken. En dan we wakaki obesitas. We wakaki nee ano obesitas, nee, arki. Obesitas, dat na isabi bepaalde smatten denken op bezoek naar je osso. Je moet je ze niet overal laten zitten. Isabi soms als ze opstaan, gaan die stoelen met ze mee. Isabi die fascina stoelen. Zo, ze zijn gewichtige mensen. Zo, wel, obesitas, dat na overgewicht en overgewichtigheid. Zo, dat nou een probleem in Suriname. Omdat Suriname we bewegen weinig en we eten veel. Nee, niet veel, we eten ongecontroleerd. If you are Lucas en zo, bepaalde man na last voor obesitas schreefie. Zo, Lisa tekening. Desondanks, a wandelmars like voor sabe AVD vang antide. Ja, dus alle deuren ramen open. Kijk wie komt aangelopen. Dus alles maakt nap sea passie. Het wordt misschien geen wandelmars, maar een natte mars. Iets af wat alleen komen te worden continu. Decologisch bekeken. En asan kongers like van Klauwe zingen een one man. Tuurlijk nou een one man show. Geen tegenlijst bij bondsverkiezingen bij de gepensioneerden. Is dat ja BBG toch aan een bond bejaarde gangsters uit overheid. Nee, bondbehartiging gepensioneerden uit overheid. Die zuiver dat niet aan een BBG. Ja, zuiver. Dat naar BBG. Zuiver. En dat trouwens aan een bond bejaarde gangsters uit overheid. Nee, zuiver. Luister nou. De maar op een verkiezing. Een kiesologie waarbij een nieuwe leiding kiezen en nou een one-man show. Geen tegenkandidatenlijst. Lisa tekening. En a bond luku op novo vertrouwen. Luku im vertrouwen in alibi. Vertrouwen moest die waar relatie van vrouw. En vertrouwen je probleem. If je vertrouwen je vrouw probleem. Maar gerlijk a bond op vertrouwen in mevrouw Renate Bugwandas Wouden. 66 jaar. Sa wapisting ba etjara organisatie. En dan mi denk dat na bij enkel kandidaatstelling ingo Dorothy opnieuw. Eerste stanza abif City Center Bundesliga. Dat na a waarde vastmaken voor een pensioen voor desma. Plus im geberekend dat Deva, Jompo Fadong, devaluatie teken ding. Dus we lukken van oud taekwondo dus aan dat kong. Na de verkiezing. Decologisch bekeken. En dan een jeugd van vandaag. Ja, ik kan de toekomst van morgen. Tuurlijk heeft Uluku een uitslag voor een Carifta schaakkampioenschap samen hori. Want Suriname komt terug met 6 medailles. Ja, de jeugd van Suriname. Lisa tekening. Anfiti Adin heeft in de U18 female de zilveren plak behaald. Want Taki Pantoso net tek zilver, maar hij wel kan een zilveren medaille. Applaus voor die dame. Katrina Kaslan heeft 3 medailles gehad. En de wang en de toen na 3 direct begerekend zijn ze in de U14 en U16 klasse heeft ze het klaargespeeld om de gouden plak. Dus ik denk na joke aan jeugdvoester nango mekini aan zo criminele bradis kopuri na jeugd. Lisa tekening. In de U14 voor de jongens en meisjes heeft ze zilver gehaald. Dus dit is er ook lading. Lisa tekening. Dus in totaal dat er dan mag de ontevreden. De delegatieleider van het team is zeer tevreden geweest dat is meneer Frank Lokemberly. Nee, Lokemberly. Lokemberly. En hij is erg tevreden man tak afas van de schaker die Chare Waka. Dan dat naar Virgin Island. Dat is er nou de trots. Arkino. Behalve Virgin Island heeft ook meegedaan. Trinidad en Tobago, Jamaica, Aruba, Barbados en Bahamas. Maar is op tak desondanks ajuig voor I Love You. Glinster dape. 6 medailles in Akarifta schaaktoernooi die I Love You. Big up ajuig. Tapadek. En in een nasleep voor Atori zijn gebeurde op een spoedeisende hulp thuis bij spoed.
Dan asan kiswa wending no one a buriki beles a BBS'er. En verklaart dat allemaal verdedigt zichzelf aan. Hij moest zich verdedigen, dat even dat na mijn verklaring. Lisa, tekening en volvo. Naar zeggen van advocaat Raoul Lobo is zijn cliënt aangevallen en zwaar mishandeld, niet te zuinig, door de bewaker van Mozart, meneer Ivanildo Daniel, dat na sa arkibong anomin, uno koef, uno flash, anomi tak zo, dat zegt de halve kat, a afkati, voor a BBS'er in a kwestie. Want a BBS'er is bij kieswa ongedestilleerd fonfong, want trapper is eerder, dus hij was daar voor pijn aan zijn arm, en is dat vast aan dit ook. Ja, je hebt de mensen die buiten wachten, maar volgens mij, maar je moet niet buiten wachten, die mannen gaan je chanten. Kom staan waar ik ben. Is dat vast en ik ook bat ook zo. Naar zeggen, voor een BBS'er, de behandelende arts, Arkibung, a behandelende arts, a dat er sabe luka man. No be ab multitak ama vrouwencentrum bij de bij in een ruimte, dus dat zijn vrouw erbij was. Maar is dat vast aan een toch? A arts een bepaald soort dressie mag gebruiken. Hij vraagt je waar je pijn hebt. Hij zegt je hoe je moet zitten, maar is dat een veiligheid tappa object dat je ano a arts is het center toch? Nee, ano inwa agustaat wetang. Maar naar zeggen voor a BBS'er die dan a guard voor Mozart bij een probleem na a AVVS de vrouwencentrum van man in C en tentak mevrouw, u moet buiten wachten. Zo, dat is aan kontja mofotaki. Mofotaki kontrompustaki. En dan a BBS'er legitimeren schrijf je dat, luister nou, ik ben boeriki belak. Ik ben BBS'er, dus im gebariken tak im de rustuk. Zo, dat is aan controle herkofuwisseling dape. En dat is a BBS'er verklaar. Arkiboom. Sa a BBS'er verklaar dat na inwa worsteling per ongeluk Amako Valentino en de Agongo af. Zo per ongeluk dat lid dat bepespoed etang dan meneer Ivanildo Daniel Kolas Libi. Zo trangatori geberiken en begeriken zeepsa. Maar man taktier, dat is gebeurd uit zelfverdediging. En om niet tak zo, dat na sa aburiki bellen, dat na sa BBS'er taktier. Dat na hij moest zich verdedigen, want aan op Jesus lagakisi, dat na sa taktier. Decologisch bekeken. Een fout is menselijk, maar soms zijn er ook mensen die foutelijk zijn, maar soms zijn einde gewoon tap next no fout. Maar fouten bij namen bij CBB, Centraal Bureau voor Burgerzaken, kunnen nu gemakkelijk worden verholpen. Zo, goed nieuws. Dus even met aan Mario. Is het nee, ano Mario voor Fremangorong me bedoel? Ja, de Mario, big up Mario dat Fremangorong is dat ook zo. Ano Mario voor Ballona, de Mario laya ala se jong zo. Nee, na Mario Riedewald volgens mij a Riedewald nee pas na man. Is dat amana enige koron maar ano a baby foto na koroni. Dat is nee hoe de er staan meer. Mi onderzoek door die ziekba en volgens mij nou fout met na CBB. Dus binnenkort wat mogelijkheid die soort geval is toe voor corrigeer. Zo, Lisa, tekening en volvo. Dus namen die verkeerd gespeld, geschreven of genoteerd zijn. Het is makkelijk in 1 week. Zade man trek uit speciaal voor zet de standaard Bundesliga, want is op tak de zaad het jouw lopprobleem. Als je het niet direct oplost, heb je later problemen, want dan a ino schrijf boem a ino debij is op vat ook decologisch bekeken. En dan rechter met korte met een aan 3 à 3 zijden, 3 veroordeeld voor seks met een meisje. Dat na san so take you if you go play in a tiny tuning competitie, want dem boom biggie sanima say look dem chimeisjes voor 13 van elkaar de man. Pedofiel. Wel wat toe pedo de gevallen. En dan ben ik over Michel H., Valentino G., Nangaswel G., die alle toe bij een vleeselijke gemeenschap zoboende bij schroepa. Want die mensen wat nekje voor een zekere Michel H. Lisa tekening. Valentino G., Suel G. kies alla toe 2,5 jaar omdat de man go play in een jeugdcompetitie. De man make dem ti ede, denki de bigi ede. Hoe kan je dat laten gebeuren? Jup ti ede apwa olona mindri say nooit dat kan denk boon sametaki. Lisa tekening en volvo. Maar Michel H. kies 4 jaar, ja, hij mag 4 jaar de bak in. Wegens het is zijn eigen nichtje. Dus abem bescherm je briba toch, jong. Wat voor openbare bizaktigheid is dat? Dat rechter poerenging. Dat eenmaal, je bent bescherm je nichtje en je doet dat. Integendeel, je bonken komt op de tafel met de buffelhuid. Samsa, gangbang, torwe taktier. Dan mag jij 4 tires in je buik. Lisa, tekening en volvo. Tapadek.
En dan hij kies een mooi boy. Den zonen voor Herman dat kon kies. Want to liften de roofverdachte jamasang. Dus de rovers kon zo vriendelijk nou. De mij lift you to. Ja, met een saai is toch. Nee, dit is echt uniek. Met een dus de mij lift you. Vaka, yo varim de. Nou, kom, je lift mij sa voor de lekse rama onderling. Nou, mek zo man, kom maar. Ai, pa monde. De prem dit ook zo. Lisa, tekening en volvoes aan gebeuren. 2 jonge mannen zijn gearresteerd nadat zij een man die ze hadden gelift hebben beroofd. Dus Lisa tekening. Dus de man bij de samen in een casino. En dan samen de man go. Maar de man bij de wel dat samen. En dan volgens mij de machine is ten takken mij meka kasi singi. Dus wel een moedi kan je komen te wanen. De man roofa man. Gwanga 400 Obama. Ja, 400 US hebben ze buitgemaakt. En 5000 Ronaldo SRD. Lisa tekening. Wel, de man wiep hem een batra. Nee, een batra. Een batra zou je denken. De wiep hem of te kwam batra voor mij. Ja, ten die ziek aan man kiri. No, de man wiep hem nanga een batra. Geslagen met een fles op zijn hoofd. Waardoor hem geberingen dat ama de pretty is afvat ook zo. Solution manga pats babif kom bij. Maar de scout nog kies no een wapen naar de man. Maar ze zijn wel in verzekering gesteld. En no in wa agustaat we tang. We disi. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Bachelor in decologie. Hey, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma.